welkom bij deze nieuwe video. Vandaag heb ik weer een goodie box. Waarom gebeurt het iedere keer? Ik ben super benieuwd. Ik heb hier weer een box vol met beauty producten. Ik krijg de box elke maand en elke maand maak ik een video hier op mijn kanaal waarin ik hem unbox en alles aanbreng wat ik kan aanbrengen, maar in ieder geval sowieso alles gewoon laat zien. Dit is een maandelijks beauty abonnement waarbij je voor 20 euro in de maand dit krijgt en het is altijd gevuld met minimaal 5 beauty producten van minimaal 60 euro of meer. Dus echt ideaal. En het is altijd make-up, skincare, accessoires. Het gaat altijd over beauty. En dat is echt ideaal. Mocht je nog niet zijn geabonneerd op de box, dan staat er beneden de link. Als je op die klikt, dan kun je makkelijk abonneren. En als je hem nou niks meer vindt, dan kun je er gewoon maandelijks mee ophouden. Dus dat is ideaal. Ben jij al geabonneerd erop? En heb jij hem ook? Nou, dan kunnen we hem vandaag samen met mij unboxen. Gezellig met z'n allen. Ik heb al heel snel gezien wat hierin zit. En we hebben weer één product extra. Dus in plaats 5, 6. Dus laten we snel gaan beginnen. Vergeet niet te liken en te abonneren. By the way, bij de video van afgelopen maand begreep een bepaald persoon niet helemaal wat ik nou doe met dit soort video's. Ik word niet betaald om dit soort video's te maken. De box krijg ik wel gratis en voor niks. Dus ja, dat wil ik even nog vertellen. Oké, jongens, we gaan beginnen. Woehoe. Nou, dit is dan de box. Hij is weer oranje nou. Het is dus elke maand een andere kleur. Laten we hem gaan openmaken. Dan heb je weer hier een handig boekje. En het gaat nou over energie. Dus om weer een beetje energie in je terug te brengen, want elke maand is het dus een andere thema en nou is het dus energie, dus super leuk. We gaan beginnen met alle producten. Ik ga beginnen met een oogmasker van Vitamask. Als ik het goed uitspreek, heb ik hier de Crystal Glow Hydro Gel Eye Mask en die kost 10,50 euro. Oké, dit is dus een oogmasker en we hebben de full size, want dat is ook niet bij alles altijd. En deze moet je aanbrengen zo hier voor je wallen om een beetje energie terug te brengen op je gezicht. En hier achterop staat hoe je het moet gebruiken. Je moet hem aanbrengen op een schone droge huid en je moet het een kwartier laten intrekken. En dan mag je de rest er gewoon insmeren. Dus die ga ik gewoon aanbrengen terwijl ik verder ga met de box. Oh, het is echt letterlijk een heel masker. Oh mijn god, ik dacht gewoon van die zou gewoon hieronder moeten. Oh nee, ik weet niet of ik die nou kan opdoen. Want ik heb mijn wenkbrauwen al gedaan. Mijn wenkbrauwen zijn al gedaan. Dus oh my god, die ga ik nou verpesten. Maar whatever, ik ga het gewoon doen. Ik denk dat het zo moet. Nou, ik ga het gewoon een kwartier oplaten. Oh my god, jongens. Daar gaan mijn wenkbrauwen. Het zit alleen hier zo, niet op de huid. Dat is niet echt heel handig. Ik moet dus nou zo ver gaan met de video. Ik ga het gewoon doen, mensen. Next up, een gezichtstan van James Reed. Heb ik hier de H2O 10 drops voor je gezicht. En die kost 40 euro. Oké, dit zijn dus van die druppels. Je kunt die dan aanbrengen op je gezicht. En dan wordt je gezicht meer bruin. Maar god, dit masker. Ik ga helemaal stuk. Oh, heel cute. Dit is hem dan. Hij is niet helemaal groot. Wij hebben een kleinere. Wij hebben slechts de helft van de grote. Ik ga die niet aanbrengen, want ik heb er hier echt al twee die precies dat doen. Dus ja, het is dan een beetje voor niks als ik hem nou ga gebruiken. Dus wat ga ik doen? Deze gaat in een winactie. Dus deze ga ik niet gebruiken. Maar wel super handig om een beetje een mooi bruin gezicht te creëren. Dus ja, dat zit ook in de box. Van Mana Kadar hebben we een Lippy Love Lip Scrub voor 22 euro. Oké, dit is dus een scrub voor de lipjes. Die kan ik wel gebruiken. Lip Scrub is altijd handig voor iedereen met droge lippen zoals ik. En dit is hem dan. Hij is gewoon mooi wit en de verpakking is ook heel mooi. Deze is gewoon groot, dus dat is ideaal. Deze is niet klein. Ik ga even mijn lipbalmpje eraf halen die ik nou op heb. En dan ga ik zien of je hiermee echt goed je lippen kunt scrubben. Oké, en dan het zo afhalen. Ik scrub terwijl ik het eraf haal. Ja, het heeft wel echt net. Kijk dit helemaal. Alles gaat er helemaal af. Oeh, mijn lippen voelen zacht aan, joh. Nou, dat had echt nut. I like it. Even weer een glossje erop. Wauw, dit ding vind ik echt top. I like it. Oh mijn god, mensen, ik ben weer terug. Ik ben net gebeld. Ik heb een half uur lang gesprek gehad.
Oeh, ik ben al helemaal uit mijn flow hier. Ik heb het masker eraf gehaald, zoals je kunt zien. Mijn wenkbrauwen zijn nog goed, gelukkig. Want ik had vandaag de Action Max & More Brow Ding gebruikt. Dit ding. Daar heb ik ook een hele video over gemaakt. Die is echt super handig. Dus alles zit er nog op. Ik heb van E-Cooking de Moisturizing Serum. En die kost €53. Ik ben dus een keer bij een Douglas PR event geweest. En toen kwam deze brand daar. Die is dus daar te koop. En hun hebben een gezichtscreme. En die is zo fijn. Amazing. Ik breng hem even hier in beeld. Die is echt super fijn en je gezicht wordt helemaal rood, maar het wordt helemaal zo geëxfolieerd of hoe het ook heet. Die is echt geweldig, dus ik ben heel benieuwd hiernaar. Wij hebben alleen niet de grote, die is 20 milliliter. En die wij krijgen is 10 milliliter, dus ietsje kleiner. Ik vind dit ook handig, zo'n pump. En oh, hij is kapot. Oh, ik ben zo'n idioot. Dit moet eraf. Oké. Ik breng even een beetje aan. En ik vind die zo fijn. Dus ik ben echt heel benieuwd naar dit product. Want ik ben al heel blij met die crème. Of ja, crème. Het is niet echt een crème. Het is een maskachtig iets. Een exfoliator is het. Alleen dit moet ik wel vaker gebruiken om echt te weten wat ik ervan vind. Hij ruikt naar niks. Niks per se of zo. Maar deze ga ik zeker vaker gebruiken. Hier staat wat hij zou moeten doen. Er staat dat hij bomvol voedende ingrediënten zit. En je moet hem aanbrengen onder je gewone crème. Ja, ik heb nou mijn crème al op, maar normaal moet hij er dus voor. Nou, dat ga ik voortaan doen. Deze gaat gewoon hier bij de rest van de producten die ik elke dag gebruik. Dan hier ook iets wat ik nou niet kan gebruiken. Dit is van Nire, de Face Prep Tool. Deze is om je gezicht mee schoon te maken. En dat vind ik heel fijn. Ik maak hem even open. Dat vind ik heel fijn, want ik moet zo'n ding hebben. Want nou, wanneer ik mijn gezicht schoonmaak, doe ik het gewoon met mijn handen zo erin. Zo. Maar ik denk niet dat mijn handen genoeg zijn. Dus ik was nog op zoek naar zo'n ding. Kijk hoe handig dit is. Even iets meer close-up. Focus. Kijk, hij is dus gewoon helemaal zo wit. En dit is de achterkant. Ik vind dit ook echt super handig, want je kunt dan gewoon zo je vingers erin doen. En dan zo je gezicht mee schoonmaken. Dit vind ik echt heel handig. Deze wil ik echt vaker gebruiken. Je moet hem maximaal 2 tot 3 keer gebruiken in de week. Dus niet elke dag. Want dat had ik in mijn hoofd. Gewoon elke dag gebruiken. Maar dus 2 tot 3 keer in de week. Nou, dit vind ik super handig. Ik heb ook zo'n soort ding om mijn kwasten mee schoon te maken. En ik vind die ook echt heel fijn. Dus deze ben ik heel happy mee. Want zoiets moest ik nog hebben. Mensen, ik ben hem aan het gebruiken. Ik ben mijn make-up eraf aan het halen. Er komt wel echt vuil mee af. Zoals je kunt zien. Hij voelt ook heel zacht aan. Hij is niet zo overdreven heftig. Dus dat vind ik wel fijn. Want sommige zijn altijd helemaal zo overdreven hard en heftig. En dan haal je gewoon je hele gezicht open. En dat is ook weer niet wat je wilt. Dus ja, ik ga dit gewoon elke om de dag ongeveer gebruiken. Wat alleen niet handig is, kijk, mijn handen zijn al een beetje nat. Dus ik glij zo heel de tijd naar onderen. Dus dat is niet echt heel fijn. Dus ik moet hem ook zo hier of vast hebben. Maar voor de rest, ja, I don't know, wel prima. Als laatste hebben we een crème van Human Plus Kind. Heb ik hier de Body Soufflé en die kost €16,45. En ook dit is lekker full size, lekker groot. We krijgen hoeveel milliliter? 200, dus dit is echt een groot ding. Dit is een body cream, maar er staat je mag hem gebruiken zoals jij wilt. Super handig, want die moet ik altijd hebben. Hij ruikt heerlijk. Ik pak even een beetje eruit. Hij is gewoon zo wit. Ik heb maar een heel klein beetje nou gepakt. Gewoon om het even te zien. Oeh, hij ruikt echt heerlijk. Wauw. Oké, dit vind ik ook echt heel handig om te hebben. I like it. Dus we hadden nou 1 extra product. Dus we hebben ze nou alle 6 producten. We hebben ze nou alle 6 gehad. Ik ga maar even verder opmaken. En dan kom ik zo terug om te gaan bekijken wat de prijs is van alles. En hoeveel winst we hebben gemaakt. En dat soort shizzle. Dus ik kom zo weer terug. Oké, daar ben ik weer. Helemaal opgemaakt. Ik zie er nou echt super anders uit. Ik heb weer lekker een heftige look gemaakt met mijn Alien palet. Super leuk paletje. Deze look en de video staan als deze video online komt op mijn Instagram. Dus volg me daar als je deze look wilt zien en heel veel andere looks.
Waar waren we gebleven? Ik heb alle make-up laten zien. Ik ga nou even kijken hoeveel winst we hebben gemaakt. Dus ik haal even mijn rekenmachine erbij. Want ik kan het obvious niet uit mijn hoofd. We gaan beginnen met deze crème. Die kost 16 euro. En ik rond alles af. 16 euro en we hebben een full size. We hebben de Ten gezichtsding. Die is 40 euro voor 30 milliliter. Wij hebben de helft. Dus ik verander het naar 20 euro. Wij hebben deze handige schoonmaakgezicht tool. Die is full size 5 euro. We doen er 5 euro bij. We hebben het gezichtsmasker. Die is 10 euro. Die was ook full size. We hebben deze crème ding. Die is voor 20 milliliter 50 euro. Voor 20 milliliter. Wij hebben 10, dus dat is de helft. Dus dat verander ik in 25 euro. We hebben de fantastische lipscrub. Die is ook full size en die is 22 euro. Dan is het in totaal 98 euro, jongens. Dus je hebt 20 euro betaald voor producten ter waarde van 98 euro. Ik doe even dus min 20, dus wat je hebt betaald. Dus je hebt een winst van 78 euro. Nou, dat is echt een dikke winst. Ik ben nou ook weer heel erg blij met de box. Het zijn echt geweldige producten. Nou mensen, ik ben heel erg benieuwd. Heb jij hem ook? Let me know wat je ervan vindt. Als je nog niet bent geabonneerd op de box, echt ga het snel doen. Als jij 20 euro kunt missen in de maand, ik raad het echt zeker te weten aan. En als je iets niks vindt, je kunt het dan altijd aan iemand anders doneren of wat dan ook. Maar je kunt er altijd wel iets mee. Dus wil je abonneren? Beneden staat dus de link. En je kunt dan gewoon makkelijk je aanmelden. Superleuk. Nou, vond je de video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Ik plaats twee video's in beeld die je ook kunt gaan bekijken. En mijn gezicht om te abonneren. En dan hoop ik iedereen weer snel terug te zien bij de volgende video. Doeg!